Ik ben Sandra Beckerman, ik ben Groninger. Het doet ongelooflijk veel pijn om te zien hoe erg Groningen vernederd wordt, hoe erg Groningen wordt uitgezogen. En dat was voor mij de reden om Tweede Kamerlid te worden activist hier in Groningen. Deze discussie in Groningen gaat al lang niet meer over gas. Die discussie gaat ook over het systeem. Groningers die vermorseld worden door de NAM, door Shell, door Exxon, door de staat. En dat is niet alleen iets wat we in Groningen zien, maar dat zien we in heel veel gemeenschappen die vechten tegen zulke soort grote machten. En deze discussie ging heel erg over, we moeten niet alleen vechten tegen klimaatverandering, maar we moeten vechten voor een nieuw systeem, voor een toekomst, voor gemeenschappen, voor mensen boven winst. En hoe doen we dat? En hoe zorgen we dat we zelf ook sterk blijven in zo'n strijd? Ik denk wel dat we heel erg moeten nadenken over of dit genoeg is. En ik denk dat dat niet is. Ik bedoel, ik vind het mooi dat mensen hier zijn gekomen, maar ik denk dat we echt langere tijd moeten gaan bouwen aan toekomst voor Groningen. Dat er niet genoeg is om te zeggen die gaswinning moet stoppen en de scheuren moeten gerepareerd worden, zoals Code Rood doet, wat ik heel graag vind hoor. Maar ik denk dat er veel meer nodig is. We moeten echt van onderop bouwen aan de toekomst voor Groningen. En wat ik vandaag echt geleerd heb, is ook denk ik de inspiratie van andere mensen die eigenlijk hetzelfde gevecht voeren, misschien nog wel heftiger. Ik vind het heel gaaf om naast iemand te zitten die van de Mapuche uit Chili, die misschien nog wel in een veelvoud meemaken wat wij meemaken, en dan te horen hoe ze toch sterk blijven. En te horen hoe ze elke keer opkrabbelen en elke keer weer de moed vinden en de hoop vinden om zo'n strijd aan te gaan. En ik denk dat dat heel erg belangrijk is, want dit is niet een strijd die je wint met één actie of één blokkade. Zo werkt het helaas niet. We vechten tegen de allergrootste. En ik denk dat het heel goed is om dan van elkaar te leren hoe je dat wel echt moet doen. En dat is echt, denk ik, bouwen aan een zo breed mogelijke beweging voor iedereen en van iedereen.